hebben een verrassing onder het wan. Echt wel. Nou ja, wat zou het zijn, hè? Gewoon zo gekke verrassing. Ja. Nou, is het een verrassing voor Yvonne? Oh, is het een verrassing voor Iemand. Allemaal nulletjes. Ho, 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 ho. Oh ja. Doe maar. Hop. Hop, hop, hop. Wat zou dit betekenen, jongens? 1 hinder maar een trein en 4 hinders maar een 0 op het buk. Kom maar. We hebben een vlag op. Friese vlag. Want het is hier een beetje feest. Goed zo, jongens. Goed zo. Als je dit in blauw krijgt, dan is het zo krijgen. Ja. Nou, lieve paardjes. Wat is het, jongens? Het is er eentje. Ja.
Dat is Gea weer. Dat is de moeder? Nee. Ho, ho. En dan moet je daarop steunen. Ja. Hoppatee. Hoi, Niek. Goed zo, braaf. Goed zo, Uniek.